Wagenborg Passagiersdiensten zocht weerom op een lastige periode vanwege de coronacrisis. Ja, die is wel ingewikkeld geweest, omdat we natuurlijk net als iedereen geconfronteerd werden met het coronavirus en we moesten daar iedere keer op schakelen. Is heel moeilijk geweest en nog is het lastig om de juiste maatregelen te kunnen blijven uitvoeren. Maar al met al, en u ziet het achter mij, is het in ieder geval weer reuring en gaan mensen weer van en naar Ameland en Schiermonnikoog. Toch ben ze positief over de nalibbing van de coronamaatregels. Het was natuurlijk op momenten heel erg druk, maar wij attenderen de mensen op de maatregelen. Het is natuurlijk lastig om aan boord, als je in de buitenlucht bent, de hele overtocht het mondkapje op te houden. Maar met name op de plekken waar 1,5 meter niet mogelijk is, houden de mensen zich goed aan de maatregelen. Bij ingang van 1 september stapt Wagenborg maar de inzet van wettertaxis en dat had een reden. Het heeft niets met de corona te maken, maar alles met de sneldienst en de ontwikkelingen daaromheen. We hebben 10 jaar geleden gezien dat de watertaxi voorzag in een behoefte. En die groeide ook, maar die groeide dusdanig dat we besloten hebben om het uit te breiden met een sneldienst. En die sneldienst maakte dat de watertaxi minder gebruikt werd. We zullen in de komende periode vaker met de sneldienst gaan varen. Op Ameland varen we al 8 keer per dag. Op Schiermonnikoog zullen we volgend jaar de aantallen uitbreiden. Maar de aantallen die de watertaxi boekte, die liepen zodanig terug dat we besloten hebben ermee te stoppen. We hadden 3 watertaxis in de vaart en die zullen worden verkocht.